Het oude, weet ze dan niet wie het met die geit? Meestal zit ze dan in het bejaardenhoekjes, oog altijd dicht dat wat zegt. Eten en drinken wordt veel gezorgd, maar toch iedere dag. Is er geknoten, is er geschoten in het bejaardenhoes. Schat veel toch zeg ik maar dat ik van die had. Doe eens die breiwerk, lichte gezet, er is genoeg te doen. Samen wandelen weer een eentje in het dorp, en op de jubbel van je zwart. Vier ze tevreden, hebben geen zorg, maar toch iedere dag. Wij zien plezier, trek voor een beertje in het bejaardenhoes. Zo is het leven van dich en mich, stiltjes werven uit. Wie en dan wat voor ieder samen zingen, omdat ik nog zo van je houd. Het personeel dat goed voor de zorg, bedanken veel vandaag. Door nu even goede ziek leven in het bejaardenhoes. Best wel goed gewend. Ja, maar ik heb zo slecht geslapen vannacht. Je kunt wat dan? Ik heb mijn dagcrème in plaats van nachtcrème opgedaan. Goedemorgen, dames en heren. Hier zitten we dan weer. We moeten vandaag in één ruimte samen zitten, want er is wat verkeerd gegaan. Als we rustig zijn en elkaar respecteren, moet dat zeker goed gaan. Oh, Sam, ik ben nu een uur. Het komt vast wel goed. Goedemorgen, lieflu. Wat fijn dat je er weer allemaal zit. Ik hoop dat alles is blijven hangen van de vorige les. En anders, dan hoor ik het wel. Weet je nog de vorige keer dat ik eens keer mijn wat vergoed? Ja. Ja, daar heb ik het al gevonden. Anne? Ja, als je zo op dat denken, de computer, als je daar gaat in, en dan is het niet goed, hè, dan zegt er altijd, uw wachtwoord is onjuist. Nou, mijn nieuwe wachtwoord is nu onjuist. Ja, slim van mij, ja. Ja. Nou, zeg maar best toe slim. Ja. Die IQ is nog hoger als die bloeddruk. En die is al heel indrukwekkend. Ja, maar zal ik u eens gaan vertellen? Als ze ongehoord zag, gebeuren er 3 dingen. Ten eerste, die geheugen gaat achterhoed. Zoals wie in het vlees. Ja, en dat derde. Dat ben ik vergeten.
zo. Ja. Ik mis nog eens. Hoe is Lies? Die waren nog erpel of appeltjes en schillen of zo gaat. Nou, kijk daar, ze doen de dubbele. Wat moest ik ook? Och joh, ik moet naar de apotheek. Ik moet naar de dokter uit op mijn bergje. Oh, heb ik die gevonden. Dag lieve beer. Ik heb de appeltjes geschild. Ik heb er dadelijk lekker goed eten. Lies, in godsnaam, ik ben Berlies en ga ik in de eigen groep zitten. Nou, wat is onzin, ouwe gek. Er is onderheen. Ik moet nog naar de apotheek. Maar Heike, ik moet naar de apotheek. Ja, Lieske, kom maar. Gewoon hier hebben we nog een plekje, dan kan ze even zitten en dan gaan we lekker knutselen. Wat gewoon voor maken? We gaan een ijsbak maken. Nee, we gaan kleien. Maar we gaan geen ijsbak maken, want dat deden we vroeger op de lagere school. Nu mocht ze zelf gaan verzinnen. Maar dan wordt mijn kleedje wel nut. Dan ga ik tegen het shortje pakken. Zeg Gret, kent u niet beter aan deze tafel komen zitten? Want toen hebt schaar geen verstand van mobiele telefoons. Oh, goed. Hoe bemutsste ik me waarom dat ze hier zit om dat te leren? Oh, Twan, zeg er het van. Zeg, Grit, dat is niet wat 60 toch, ja? Oh, goed. Zo. Kunnen we beginnen? Goeiedag, hier ben je al. Van Bekkers. Twan, dat bent toe, hè? Wat is? Dick, Oh, dat ben ik. die al. Ja. En jongen, dat heeft besteld. Ja, Twan, wat hebben ze niet besteld, joh? En een trouwring. Voor dich. Nee, dank, nu ben ik veel te oud om jij bent pleiten. Kunnen we nu beginnen? Zijn er nog vragen over de telefoon? Ja, juffrouw. Ik denk dat niet gebeurd is, waar mijn zoon me voor heeft gewaarschuwd. Hè. Als ik een foto wil maken, dan zie ik helemaal niet zelf. Dus ik denk dat die Jappa. Ali, Ja, wie heette die ook weer? Chinezen. Ja, dat die Chinezen, die houden mij in de gaten. Die weten alles over mij. Dus dat klommen raak ik niet meer aan. Ach, vrouwtje. Ik denk dat jij gewoon op het verkeerde knopje hebt gedrukt. Vandaan. Kijk, als je hierop duwt, dan kan je er een foto van anderen maken. Oh, ja. En als je dan daarop duwt, kijk, kan je een foto van jezelf maken. Ja, maar juffrouw, waarom zou ik een foto van mezelf maken? Dan kijk ik toch in de spiegel als ik mezelf wil zien. Nee, dat is zelf op de foto's geweest. Ja. Dan kent ze zeggen dat ze er ook bij was. Dan kent ze het zelfs op Facebook zetten, ja. Maar Grit, dan kunnen we weer samen op de foto. Ik kom even een foto maken, hè. Nee. Haal het me eens even. Ja, Yes. wat ik dus wel was. Oh, nee. Ja. Oh, ik kom even. Ja, kijk. Marijntje, wat is dit nou weer? Oh, kijk jongens, wie schoon we staan. Nee. Berke is van mij. Is Mineberg. Nee. Ja, is Mineberg. No. Marijke, kom maar. Ja, maar Dan ik moet- Berke maar met rust. Oh, maar ik moet nog naar de apotheek. Ja, we gaan nu even zitten en dan gaan we naar de apotheek. Ja, dan moet ik nog naar de apotheek. Ja. Oh, maar een foto, hè? Nou, zeg dat het er is, ja. Vroeger, wie 14 dagen vroeg hadden, wordt te veel kort. Als iemand dat had gelezen. Nu zetten we alles op internet. En werden verkouders nemen ze het lus. Alles veel spannender. We namen de telefoon op en we wisten gar het niet, we belden. Dames, we zijn hier bezig, hè? Ja, maar het is wel zo. Ja. Niet oma zeliger, ja?
Die houden vooruitziende blik. Die kunnen een haar aan die deur scholk af, vuur tot ze de telefoon opnoemen. Die wist toen al dat het was ooit kost te zien. En dat het nu feesttuin. Ja. Ja, en dat vergeet ik immer. Dan bellen mich die kleinkinderen op. Houd ik de telefoon tegen mijn oren. En dan lachen die zich kapot. Ria, blijf bij de les, bij deze les. Ja, maar het is wel zo. Mijn kleinkind vroeg de vorige week. Oma, wie oud bent u? Ja, zei kind, dat weet ik haar roet niet meer. Toen zei het, dan moest ze in die nummerbox kijken. Ik zeg, in mijn nummerbox? Ja, zei het. Bij mij staat erin 6 jaar. En dat klopt, want ik ben 6 jaar. Wat een slim kind! Slim, hè? Ja, dat heet het van mij. Hier vragen ze mij niks meer, omdat ze bang zijn dat ik het toch al weet. Als ze zoveel weet staan, wie heeft een otter met Parkinson? De nummers krank. Ja. Nee, en een bever. Wat best doen Ja, dus kom op, we gaan er gewoon verder. Ja, kunnen we ook weer gaan? Ik heb nog een vraag. Wie heeft het kind van een telefoon? Geen idee. En een babyfoon. Nou, zeg maar, best doen is even recht. Lies, wat ben je aan het maken? Ja, ik heb me ergens bekend voor. Maar ik kan er niet opkomen. Ja, mag ik een vraag stellen? Ja. Is internet ook zondags open? Kunnen we hier nu weer gaan? Zijn er nog vragen over de vorige keer? Ja, wacht even, juffrouw. Ik heb dat in mijn boekje opgeschreven. Even kijken. Twan, kijk eens even met me, hoe stond dat ongeveer? Twee, wat vind ik? Oh ja, de telefoon, daar schreef me les. Pres, Annie, kijk. Ja, ik heb me kapot gezocht. Dat Dries, dat moesten we uitspreken als any key. En dat betekent letter of cijfer. Het maakt niet uit op welke toets dat je doet. Alles is goed. Oh goed, wie is naast? Ha, de jongeren menen nummer tot ze het beter weten. Ik vroeg let aan mijn zoon lach mich niet doet als ik ga vragen over de computer. Dat dicht en slotte met naar zijn volk leren eten. Zeg Annie en Antoine, wie beveeldigt je dat samen wonen? Oh, goed. En Wiefke? Zeg Annie, is het den Erpel nog niet leuk? Nee, we hebben een prima relatie. We hebben allebei de boek samen. Laat me niet lachen. In een goede relatie heb geen de boek aan. Ja, krijg je best eigen mens nog niet hard. Als je hem zo leuk vindt, hè? Ja. Dan ga je maar naar buiten zitten. Oh ja. En niet hebben kwam. Van stap op. Opstap op. Kom, gaat dat nog weer gebeuren? Ja, dat moet hier kunnen zeggen. Oei. Sorry, zeg maar niet. Ik geef hem Ja. Oh, maar juffrouw, ik wou nog gaan vragen. Ik
Ik ken de aanwalvingen op dat klummeltje, hè. Maar wie zet ik dat rondje drompie? Mijn Gerrit. Ja. Meisje, zal ik je iets gaan vertellen? Wat? Speel dat spelje gewoon op de klommen en laat de rest aan u voorbij gaan. Maar meneer, dat is al niet aardig. Ga iedereen eens hier om gaat te leren. Juffrouw, als Gerens was wat Twan iedere avond aan zijn bullen zijn, omdat Freuke weer op de verkeerde knop heeft gedaan, dan zou je me geloven. Ja, maar Twan behulp me jij, hè, Twan? Ja. Ja, maar doe eens maar op allerlei knupjes en de wet gaat niet was ze thuis. Ik kan toch één ding zeggen. Als dit Trump was, had ze lang de atoombom gelanceerd, ja? Wist wat dit moest doen? Hier aan deze tafel gaan zitten, ja? Dit heeft totaal geen zin. Achterover, dat is nog niks van mij. Ik heb nog een zwaar uitgekregen. 3 mansluis staan bij een erefiets. De ene zet zich voor op en de andere zet zich achterop. Wie heeft de middelste? Dat is toch gar geen naam genoemd? Johan Rob. Nu is nou gepast. Bertje, ik moet nog naar de apotheek. Ik moet naar de apotheek. Dat heb ze nog wel 5 keer gezegd, joh. Maar het is ook een herhaalrecept. Mijn geheugen is gelukkig nog goed. Maar heb je het gehoord van Krit? Nee, Anne? Krit heeft vastgezeten in de lift. Oh, maar 2 uur lang. Krit was vergeten op het knopje te drukken. Ik heb lijst. Ik zal het je vertellen niet. Dames, we zullen rustig zijn en dat klasje niet steuren. Ja, maar het is wel zo. Jennifer, hier gewoon. Wil nog een misschien gaan vertellen? Ja, ik moet u nog het goed vertellen. Toen was ik 20 jaar, hè. En toen hou ik keelpine. En dan ging ik naar een dokter en die zei er tegen mij, toch doe ik maar een schoonzoet en dan leg ze dich door op dat bedje. En dan was ik 40 en ik ging ook weer keelpine. En weer naar een dokter. En zei er tegen mij, doe ik maar de blouse uit en dan ging ze door zitten. En dan ben ik 70 en dan heb ik weer keelpine. En dan ga ik naar een dokter en deze die blouse open. Zegt er, nee, stop, zegt er. Steek die tong maar uit en die heeft het recept. En dan ga ik naar de apotheek. Maar ik bedoelde eigenlijk of nog even gaat wel vragen over de telefoon. Ik weet niet waarom dat ik immer zwaarder werd. Anne? Ja, het is computerschuld. Wieso? Ja, als ik erop zit, dat internet, dat vreugd me immer of ik cookies wil. Ja. Oh, dank je. Ik kan natuurlijk geen nee zeggen. Mevrouw, ik heb nog een vraag. Waarom wordt alles duurder? Kent dat niet goed? Koper? Ja. Ja, zeker wel. Ja. Ja, dat ken Ik ken bellen onbeperkt voor 3 euro. Onbeperkt. Wie kap je aan? Is Ziggo, Udito of andere providers dan? Nee, ik heb me nu fietsenbaan gekocht. Die is normaal heel duur. Die Acetion krussen die voor 2 euro. Weet je wat Geert doet? Ik stop ermee, want je kunt alleen nog maar onze hoedie. Jeetje, wie gaat het geduld goed deelde? Als toen zeker verlof. Dat is ontzettend te lang. Snotsnaas. Rustig aan.
Dat zagen de blissen ook tegen me. Halt, zegt er, u rijdt veel te halen. Ik zeg, dat klopt, maar ik moet opschieten, want anders weet ik niet meer hoe ik moet zien. Ja, maar die blissen die zijn ook niet te vertrouwen, hè? Nee, want ik lees die dikker in de gezette. De dader is een bekende van die blissen. Dus ik denk dat die blissen met de verkeerde lui omgaan. Zeg Therese, al doet in de mond, ja. Mijn zoon is blis. Ja. Ze zouden eigenlijk een Google Map moeten ontwerpen voor al jullie. Dat ik niet alleen zei, ze heen geest, maar ook wat ze eens doen. Ja, dat klopt. Dan sta ik op en ik loop naar de kelder en dan denk ik... Het ging ik nooit doen. Ja. Ria, hier brandt de lamp. Ja, maar het is wel zwaar. Jongen. Lies, is die gaat gevallen? Wat ben je aan het kijken? Maar ik ben aan het zoeken hoe die lamp brandt. Kom maar, ik laat het zien. Maar ik moet nog naar de apotheek. Robert, daar, ik moet nog naar de apotheek. Naar de apotheek. Je zit gelukkig nog goed te gooien, nou weet je het. Toen hadden ze nog geen smileys. Toen lachten ze nog zelf. Lachen. Ik heb ze een oude jongen in mijn zin lachen. Ja. Zo goed. Wat zal ik tegen het schat vertellen? Ik ben overrassend internaat. Dat nooit de vorige week al gezien. Kijk hem toch nu toch zitten door. Jussen een verstopt koffiezetapparaat. Een hoop kabaal, maar niet meer te gebruiken. Beste, ik ben blij ja, dat er toen weer jong waren, nog geen internet wordt. Ah, hè? Ja, want al de flauwekul wat Veer hebben bloed gehad, hè. Dus daar zie je geen bewijzen van. Dat klopt. Ik vraag me af wat mijn ouders vroeger deden zonder internet. Ik heb het gevraagd aan mijn 12 broers en 8 zusters. Maar die wisten het ook al. We hebben ook wel eens over de zonder wifi. Maar laat me je helpen, die liefje. En haar hotspot. Ja, kijk, dat tot je weer nu ook samen hebben. 4-2. Oh. Wacht eens. Wat? Berkje is van Michel. Nee! Wauw. Ja, maar het is wel zo. Zeg schatje, wist nog de oude tijd? Ja, zeker liefste met een fietje speed. Dat waren toen ons schoonste jaren. Ook dat de vreugde aan is voor. Veel goede dansen hier in het café. In het ijsje, petje, vrienden, veel twee. En s'avonds nog zien vlucht in oren. Omdat de vreugde aan is voor. De nog is, Ik weet beslist, wie onbezorgd wordt voor ons leven. Dat die vergeet, dat in ons leeft. Om nog een splinter onder zo'n overleggen. We samen heel het net gemaakt. De mooie vaas
het vroeger anders was. Ons lief is niet naar supergang en schak. Is niet een dag het rond en ons gezag. Maar het maakt niet zo, we mochten er met leven, omdat het vroeger anders was. Die jongens, ik weet beslist, wie onbezorgd op toesleven, de die vergeet, dat hij ons leed, om nog eens terug te komen, dan zou ik al vergeven. Zo is het hier met jederheid, een jaar voorbij in alle eeuwigheid. Herinneringen blijven voor het leven, omdat het vroeger anders was. Maar ik wil weg, hier al mijn liefde hebben, omdat ik zoveel van dit hou. Zee.